alles wat voetbal zo mooi maakt, zat erin. En volgens mij heb jij ontzettend genoten. Ja, ja, nou, Wouter Voorthuis zei ook al, echt knap gevoetbald. Maar dat gevoel hadden we helemaal niet op de bank. Ik vond dat we aan de bal gewoon onder Nederlands niveau hebben gehaald. Onrustig. We hebben heel veel ballen in alle onrust naar voren geschoten. Waarin we normaal gesproken gewoon veel meer aan voetballen toekomen. Die momenten waren er ook voor ons. Waardoor je eigenlijk niet onder de druk van Noordwijk vandaan voetbalt. En niet dat zij daar nou zo heel veel gebruik van gemaakt hebben. Hè, maar we zijn eigenlijk heel weinig van onze helft afgekomen. Desalniettemin hebben we natuurlijk de tweede helft 2-3 geweldige kansen gehad om die wedstrijd helemaal op slot te gooien. En buiten dat is het blijft natuurlijk wel een tweede divisieclub, laat dat duidelijk wezen. Maar ik vind dat we voetballend, en ik ben ook gewoon liefhebber. En ik wil graag dingen terugzien die we trainen, die we goed kunnen met elkaar. Ja, daar heb ik iets te weinig van gezien, maar het blijft een bekerwedstrijd. En uiteindelijk gaat het gewoon om dat je in één wedstrijd resultaat hebt. En dat hebben we gedaan. Goed dat je kritisch blijft, dat moet ook. Nou, dat past ook bij een trainer. Ik moet zeggen, de eerste 20 minuten waren voor Noordwijk. Maar daarna heb ik een goede DVS gezien. Een DVS waar jij ook wel van geniet. Want die twee doepen die kwamen toch uit mooie combinaties. Met name dat vooruit spelen. Vanuit de omschakeling. We hadden ervoor gekozen om echt de nadruk te leggen op het moment dat we de bal niet hebben. Nou, de eerste 10, 15 minuten gaan we onszelf in de wedstrijd spelen. Dus zetten we hoog druk en willen we doorjagen op het moment dat we de bal verliezen. En na een minuut of 10, 15, als zij de opbouw gaan spelen, zakken we gewoon in. Maken we het klein. En dat hebben we natuurlijk wel goed gedaan. Daar wisten ze in principe niet zo heel veel raad mee. Bij ons waren met name steeds de linksback en de rechtsback aan de bal. Op het centrum hadden we redelijk druk met Adria, met Stef en later met Matthijs. Dus hadden we redelijk voor elkaar. En feitelijk geef je ook geen voetbalkansen weg. Hè. Feitelijk geef je kansen weg waarbij ze steeds de cross wel spelen op die lange spits. En gokken op een vallende bal. En daar zijn ze dan gevaarlijk door geweest. Maar wij hebben twee mooie goals gemaakt vanuit de omschakeling. En dat is ook voetbal. Dat kunnen we ook goed. Ja. En Noordwijk staat natuurlijk bekend om zijn dode spelmomenten. Elke ingooi, elke corner is levensgevaarlijk natuurlijk. Ja, ja, ja. Maar daar hebben jullie wel heel erg goed op ingesteld, Peter. Alle credits naar Stefan. Stefan die analyseert de tegenstander, kijkt wedstrijden terug. Pikt er een aantal beelden uit. Ik bespreek dat met de groep. Met name met Daan en met Tariq. Die zetten het ook echt neer. Daar hebben Stefan, Tariq en Daan echt wel een rol. Eigenlijk zie je dat het hele seizoen al, die 5 wedstrijden die in de competitie gespeeld hebben, dat we daar eigenlijk niet door verrast worden. Dus dat is mooi om te zien. Kon je aan de spelers ook een beetje merken dat voor die penalty reeks dat ze het geloof erin hadden dat ze het zouden gaan winnen? Of is dat moeilijk te zeggen? Er waren wel een aantal die spontaan gelijk een vinger op stok staken, zeg maar. Maar voor die vierde en de vijfde penalty moesten toch wel eventjes vechten wil ik niet zeggen. Maar moesten er nog twee op staan. Dat ging niet heel gemakkelijk, nee. Voor de neutrale toeschouwer is dit natuurlijk het summum. Ik weet niet wat de intree was, maar de mensen hebben er in ieder geval waar voor gehad. En wat ook wel grappig is, net werd ook gezegd, dat het voor heel veel spelers mijlenver heel lang geleden is dat ze 120 minuten gespeeld hebben. Sommigen kunnen niet eens meer herinneren. En na een corona, toch anderhalf jaar bijna niet gevoetbald hebben. Ja, het zijn het wel grote uitputtingsslagen natuurlijk. Alle credits ook voor de invallers. Lars Dekker, Erren. Ja. Geweldig gespeeld. Ja, zeker. Prima gedaan. Achteraf hebben we... Ik moet er enorm aan wennen aan die wisselregels. Want uiteindelijk hadden we gewoon in de reguliere speelhelft gewoon nog moeten wisselen. Dan hadden we nog een frisse iemand kunnen brengen, Maarten. Hadden we wel graag willen brengen. Ja, en op laatst mochten we wel 3 keer wisselen, of nog 1 keer wisselen, wel 3 spelers brengen. Maar dan ben je wel je wisselmogelijkheden kwijt. Stel dat er eentje met de kramp af moet. Daar hebben we gewoon heel lang mee gewacht. En op laatst hebben we gewoon gezegd, we laten het gewoon staan. In principe komen we niet in de problemen. En viel het allemaal een beetje op de goede kant, zeg maar. Je bent een rondje verder, Peter, namens DVS TV
Ja, we zien ons nog geweldig staan bij Dover uit vorig jaar dat we Willem II loten. En toen zeiden we al, we hopen maar dat het doorgaat. Toen wisten we eigenlijk al dat het zonder publiek zou zijn. Maar dat is nu helemaal anders natuurlijk. Toen wisten we nog niet dat we tegen Willem II zouden spelen, volgens mij. Je hoopt natuurlijk met z'n allen op een hele mooie loting met een volle bak hier. Ja, noem maar een club. Noem maar een club op. Ja, geen idee. Doe maar geen Ajax nog even. Nee. Okay. Hartstikke mooi voor de club, man. Ja, prachtig. Superblij, prachtig.